Het wordt een speciale aflevering vandaag. Torsten Fink is net ontslagen bij KRC Genk. En wij hebben STVV-coach Wouter Franke in de studio. Nog aanwezig zijn voetbaljournalist Marnik Geukes, feitjesleverancier Siebe van Heusden en ikzelf, Mathis Dumery. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Wouter, welkom in onze podcast. Mijn eerste vraag is de gemakkelijkste. Hoe was het gisteren op de kerstmarkt? Dat weten we dus al. Nee, goed, gezellig. Ja, leuk, met gezin was het ideale moment. Ik kreeg gisteren een berichtje van mijn schoonmoeder. Wouter Franke is op de kerstmarkt. Je weet al je eerste vraag voor de podcast. Ja, kerstmarkt. En, Fan van Marnik? Nee, ik ben vrijdagavond met de familie 2 keer naar Winterland geweest. De eerste en de laatste keer. Ik voel het niet. Hij was gewoon de kerstmarkt in Sint-Truiden. Ja, dat is nog iets anders. Ja. Nee, ik voel het niet. Nu, ik heb daar wel een leuke van meegekregen, net van mijn collega's van het provinciaal voetbal. Over kerstmarkt, maar vooral kerstfeesten ook. Dus in eerste provinciale Kadijk-Zonhoven is er een scheidsrechterswissel geweest in de 3e minuut. Omdat de scheidsrechter die moest komen, was te laat. Die zat op een kerstfeest. En het was hem volledig ontgaan dat hij... Vroeg kerstfeest. Ja, dus blijkbaar, er was een of ander oponthoud, dus dat hij een beetje laat was. Was er een invaller toch begonnen, maar hij was, na 3 minuten was ze er. En dan hebben ze moeten wisselen van de eerste, dus de eerste grensrechter was dan eerst scheidsrechter, hebben ze weer volledige ronde moeten doen, maar alles is goed gekomen. Gelukkig. Straks hebben we nog veel meer over de lagere reeksen, want dan is er nog het telefoongesprek van Siebe met Jonas Heren van Eendracht Stevoort. Maar we gaan eerst in 1A beginnen. Normaal zouden we met de coach van STVV in de studio altijd beginnen bij Sint-Truiden vandaag. Maar Torsten Fink is vandaag ontslagen bij Genk, dus we zijn een beetje ingehaald door de actualiteit. Wouter, wat vind jij van het ontslag van Fink? Goh, ja, wat moet ik daar vinden? Ik ben daar niet mee bezig, maar het is tegenwoordig actualiteit. Als je nu bij Nicky ziet, daar was ik meer van verwonderd en verrast dan nu, moet ik eerlijk toegeven. Nummer 9 al nu, hè? Ja, 9. Dus dat is echt... voor de jobzekerheid moeten we ons beroep niet doen, eigenlijk. Nee, hoe voelt dat aan een wegwerpproduct zijn? Zo cru moet ook niet gesteld worden, denk ik. Maar goed, dat is inherent bij topclubs. Als men denkt dat de punten niet, dat het nog niet genoeg is of zo, dan is dat risico er. En is dat leuk? Voor coaches, nee. Vind ik dat een goede zaak is, zo'n zaken? Nee. Want ik zit er zelf in, ik weet hoe moeilijk het is en hoeveel energie dat je erin stopt en wat je er allemaal aan probeert te doen. Dus het is altijd spijtig als je zoiets ziet, ook met collega's. Ja, dat is ook al een goede collega, denk ik. Hè? Ik herinner me dat we een dubbel interview, toen waren jullie nog, jij nog bij Genk en hij nog bij STVV. Ja. Dat wel heel gezellig was. Waar je wel respect voor hebt. Ik denk, dat contact is altijd wel redelijk goed geweest. Ja. Dat moet ik eerlijk zeggen. Dus op zich, dan heb je het altijd... maar ik heb met de meeste coaches wel ook een goed contact. Ik denk dat het belangrijk is dat zo collegialiteit, dat toch wel hoog in het vaandel gedragen wordt. Want zoals je ziet, het kan heel snel veranderen allemaal. Ja, we zitten op dat vlak een klein beetje met een probleem misschien in de Jupiler Pro League en daar heeft Siebe een pak meer cijfers over. Het ontslag van Torsten Fink betekent dat KRC Genk in 10 seizoenen tijd al 10 hoofdtrainers zag vertrekken. Een opvallende statistiek, al staat Genk daar niet alleen in. Club Brugge versleet in die periode 9 trainers, Gent 10, Anderlecht 11 en Standaard en STVV zelfs 13. Toch opvallend hoeveel trainers er passeren doorheen. Het is heel opvallend. En dat is ook, ik vind het altijd wel grappig ook, dat ze met iemand begint en zegt, nu gaan we voor jaren aan een project beginnen. En dan, zoals in het geval van Fink ook, van het onbepaalde duur wordt bepaalde duur, want dan zijn we nog wat meer met elkaar verbonden. Maar het blijkt, als het op is het op. En dan is het afgelopen. En dan wil men iets anders. Dat is ook een beetje onze Belgische cultuur. Hè. In Holland is dat een stuk minder. Ik heb ook een beetje het gevoel, zoveel te meer dat je naar het zuiden gaat, in Europa ook. Zoveel te meer. Dat is gewoon wat vuriger, de druk van supporters ook. Maar er is ook eerst ook de spreekkoor. En media ook. Hè. Ja, absoluut. Dat is ook altijd een perceptie kweken soms. Hè. Dat is niet door...
door hier en daar wat dingen te gooien, dan voed je andere dingen die dan gaan leven, die dan bij supporters terechtkomt. En als het dan niet mee zit, dan wordt dat groter dan dat het is. En zo krijg je een beetje een sneeuwbaleffect. Ik heb me er zelf een klein beetje aan gestoord deze week. Ik was dan met Genk in Denemarken. En je voelde dat zo. Het ging dus alleen nog over Fink. En dat ik dacht op een bepaald moment, ja maar jongens, waar zijn we nu eigenlijk nog over bezig? Het gaat toch over een voetbalclub, hè, waar je wil als ploeg eruit geraken door een moeilijke periode. Maar het was echt zoiets van, en dat is typisch onze cultuur. Van barbertje moet hangen en dan gaat alles veranderen. Terwijl, Is ik dat weet dan het niet. zo? Ja, nee. Maar- Nu, het is wel zo. En uiteindelijk is het makkelijkst. Je moet maar in dit geval 3 mensen ontslaan. Een spelersgroep die het niet helemaal, de verwachting niet helemaal inlost. Die kan je niet helemaal verversen in de loop van het seizoen. Een bestuur zit er ook voor langere tijd. Er zijn natuurlijk ook bij Genk op elk, en dat is bij elk trainer een slag, overal waar het slecht gaat. Dat is altijd een gedeelde verantwoordelijkheid. Hè. Het is nooit alleen een trainer. Er zijn transfers die tegenvallen. Er is een bepaalde dynamiek in de groep die wegvalt. Dat soms ook heel moeilijk te verklaren is. Ja, dat heeft met vele factoren te maken. Dat heeft ook met vertrouwen te maken soms. Hè. Los van de situatie van Genk en Fink nu. Heeft dat met vertrouwen te maken. Ik denk ook dat het, als we dit nu ook zien en van Nicky en het geval van Leko erbij en al die dingen, dan denk ik dat ook normaal is dat trainers ook wel een bepaalde stap zetten. Want als je zelf zomaar midden in een seizoen op eender welk moment kan ontslagen worden, ja, dan moet je het recht hebben ook om opportuniteiten te pakken. Dat ligt ook moeilijker, hè? Dat ligt moeilijker, zo, precies. ja. Ja, dan is het menselijke stuk dat de overhand neemt. Maar ik vind het wel belangrijk, los van alles, dat je dat menselijke stuk wel houdt. Hè. Ik denk, ik ben nu ook met Gent daar, toen we stopten, dat was echt heel correct. Dat was echt heel goed, met heel veel communicatie. Dat vind ik dan wel nog, dat is dan misschien het verschil met dat van Leko, bijvoorbeeld, waar ze misschien kwalijk nemen. Oké. Het vertrekt misschien niet zozeer, maar ik denk dat ik probeer altijd open te zijn en hoe je ervoor staat en wat je ervan denkt en naar elkaar toe. En dan is er soms een moment om afscheid te nemen en so be it. En er zijn verschillende mogelijkheden. Ik heb bij Mechelen bijvoorbeeld ook na 4 jaar op een half seizoen rond tafel gezeten en gezegd van kijk... dat is een eeuw, hè? 4 jaar. Ja, dat is ongelooflijk lang. Zeker. En zeker als je op die manier kan afwegen. Maar toen hebben we ook een half jaar rond tafel en heel duidelijk naar elkaar. Zo van, ja kijk, misschien is het beter om op het einde van het seizoen met elkaar de hand te schudden en afscheid te nemen. En dat was wel een hele mooie manier En natuurlijk. hoe maak je dan de rest van het seizoen af? Lukt dat? Vrees je dan ook niet dat je een beetje minder grip krijgt op spelers die zeggen van hij is toch bijna weg? Nee, in tegendeel, want ik probeer altijd, in mijn geval dan, hoe ik probeer te zijn, is ik probeer heel open te zijn ook naar de spelers toe. En zelf, ik denk dat het toch altijd is, hoe moet je zeggen, gedraag je zoals je wil dat de spelers je gedragen. Hè? Gemotiveerd, energiek en die dingen. Ik denk dat dat dan wel overgenomen wordt. Ja, net wel een hele belangrijke, denk ik, hè, en die je kan toepassen op Genk, dat is zelfvertrouwen in een groep. Genk heeft het nu al veel moeilijker ook thuis dan op verplaatsing. Ja, dan liggen die verwachtingen hoger en dan is dat, het publiek begint te morren. Dan is vertrouwen echt wel belangrijk, denk ik, hè, om daar door te geraken. Hè. Ja, soms heb je een heel kleine dingen, pak je vertrouwen. Hè. Ik denk voor spitsen ook, als je soms een afgeweken bal binnengaat, kan heel veel verschil maken naar je volgende wedstrijden toe en zo. Dus ik moet eerlijk zeggen, ik ben ook niet van plan met te verdiepen in hetgeen wat er nu gebeurd is in Genk. Maar in het algemeen denk ik dat een spelersgroep met vertrouwen net iets meer kan dan zonder vertrouwen. Maar als ik de wedstrijden van hun zie, is er nog altijd veel balbezit, is er nog altijd te veel dominantie, wat altijd in het spel gezeten heeft. Dus ja, het is gewoon dat tikkeltje zeker, dat hij Fink dan nu zuur opbreekt. Ja, en het is vooral ook, als ik er even moet op doorgaan, ik heb het van vrij kort gevolgd. Het is bij Fink, het is vooral iemand die
uitgaat altijd van een vast patroon. Die heel veel, zo'n beetje de rustige vastheid, die heel veel uitgaat van zijn vaste manier van werken. En die dat altijd blijft doen. En die zegt, als we altijd hetzelfde blijven doen, komen we er wel uit. En ik denk dat daar zo'n beetje nu het meningsverschil is. Ze zeggen van, ja, wij krijgen het niet gedraaid op deze manier, want het wordt minder en minder en spelers krijgen minder en minder zelfvertrouwen. We hebben iets anders nodig. Dat is het gevoel dat ik heb. Maar zoals ik daarnet zei, het is natuurlijk niet de schuld van Fink alleen dat ze zevende staan. Hè? En dat ze thuis 3 van de 9 matchen maar gewonnen hebben. Minder dan de helft van de punten. Ja, dan is het natuurlijk... Die druk werd op dit moment ook wel onhoudbaar op hem. Die wordt groot en die wordt, zoals Wouter net zei, dat wordt door de pers gevoed. Maar dat gaat het ook over het publiek. Die hoorden dat gisteren. En dan weet je ook dat het link wordt. Hè? Want dan dreigen er acties en dan gebeurt er iets om een beetje dan wordt het ventieltje opengedraaid. Gaat de druk eraf en dat kost dan meestal de trainer een kop. Waar is het precies fout gelopen? Kan je daar zo'n moment op plakken? Ik denk wel dat de ontgoochelingen, en dat was bij Wouter zijn periode ging nog extreem. Waar hebben jullie die ontgoocheling bij jullie op de laatste speeldag toen? Ik bedoel, dat kan je in het voetbal bijna niet nabootsen, denk ik. Ik bedoel, dat is zowat het ergste dat je puur sportief kan meemaken, dat je gewoon in de slotseconde een titel verliest. Hè? Ja, het hele verhaal van dat seizoen, hè, met de jongens die vertrokken, à la Ito, Lukumi, Torstvet en consorten begonnen dat. En dan met de jongens die dan ervoor op de bank zaten, dan dat seizoen spelen, dan hoop je erop dat je dat kunt afmaken. Ook, natuurlijk. En zeker als je er dan... voor die laatste speeldag gaf niemand ons nog maar 5 frank voor ons. Maar ja, doen op 2 minuten van tijd, dan sta je er wel. En dan is het wel, dat komt wel aan. En het verhaal is heel, heel vergelijkbaar. Hè? Want onder Fink wordt dan een nieuwe start. En dan is er iemand als Tolo die het moeilijk had. En Bonsuba, die zijn dan erdoor gekomen. En dan zei je ook van, na de reguliere competitie, van ze gaan er kort bij zijn, liep het fout in heel de play-offs. En die ontgoocheling heeft ook doorgewogen, voelde ik wel. Zo, dan probeert opnieuw te beginnen en het is niet gelukt. En de vervanging was dan van Tolo is een hele moeilijke geworden, ook een heel ander type spits. Heb je ook nog eens het geval dat op een bepaald moment Stuttgart zegt van we geven 27 miljoen aan O en ze zeggen dan ze kopen dan een andere Genk, Erabi, en dan zeggen ze nee, we gaan het toch niet doen. We gaan hem medisch afkeuren voor een knieblessure op zijn 16e. Dus, maar op dat moment zit hij dan ook weer met die extra spits en dat is ook allemaal niet ideaal in de groep. Dus er is heel veel fout gelopen. Daar zit pech tussen. Zoals je zei, je hebt dominantie en je hebt zoveel expected goals en die vallen dan niet. Maar er is altijd meer dan pech alleen en er is altijd meer. Dus gedeelde verantwoordelijkheid, denk ik. En we zijn benieuwd wat het nu wordt. Hè. Wat ik me afvraag, Wouter sowieso, want dat is Nicky Haai. Dat kwam wel, voor mij toch wel zeker ook als een verrassing. Heb je dat dan achteraf gehoord? Wordt er dan een sms'je gestuurd of hoe werkt dat? Ja, ik heb hem een sms gestuurd, ja. Maar dat deden we ervoor ook. Als er iets, als hij de titel of dat er iets gebeurde of eender wat. Bij ons beiden werd dat wel eens gestuurd. Dus niet dat we constant iedere week zitten te sms'en of contact hebben, dat niet. Maar op zo'n momenten wel. En dat doet ook nog, denk ik, als je het zelf meemaakt, dat je zoals... berichtje, dat is altijd... En natuurlijk, uw collega's weten best hoe je zo'n situatie kunt inschatten, hè, denk ik dan. En dan denk ik dat dat wel deugd kan doen. We zijn er nu misschien een beetje vroeg mee, maar wie zou een goede vervanger zijn voor Fink? Nicky Haaien misschien? Hè? Ik heb een luisteraarsvraag van David. Zou Haaien een goede trainer zijn voor Genk? Ik zou niet weten waarom niet. Ik denk dat Nicky wel indruk gemaakt heeft op iedereen. Hè. Het laatste jaar. Hij heeft het goed gedaan, zeker goed gedaan. Dus zeker vaste vragen zijn. Ik heb het zelf met Genk-Gent gehad, of je heel vroeg moet springen, zolang dat andere stuk nog niet verwerkt is. Ik heb mij daar zelf toch een les uitgetrokken toen. Voor mezelf dan. Ja, maar het komt veel harder binnen dan iedereen. Ja, en zeker ook, dat hangt ook altijd op de manier waarop. Hè. Voel je dat komen, ben je daar open in de communicatie en zoals ik in Gent had bijvoorbeeld, of komt dat onverwachts en heb je het gevoel dat je toch een mes in de rug gestoken hebt, dat zijn 2 heel andere manieren om dat, laten we zeggen, te verwerken daarna. Onbewust zelfs. Ja.
Maar het is een naam die zeker op tafel gaat komen, denk ik. Ik weet dat dus in het verleden ze hebben al eens met Ruud van Nistelrooy gesproken. De naam van Van Bommel is alles gevallen. Ze hebben 5 jaar geleden, toen ze eerst... ik denk ze hebben eerst jaar Hannes Wolf ontslagen. Dan is het Torp gekomen. Toen hadden ze ook al met Mark Brijs gepraat. Daarna is Torp vertrok, hebben ze het nu met Brijs gepraat. Was een beetje een dispuut dat hij wat assistenten wou meebrengen, waar zij niet zagen zitten en zo. Dus dat is ook een naam die valt. Dacht even ook aan dingen. Jan Rums die bij de B-ploeg zit, nu bij Jong Genk. Die assistent was van Philippe Clement, die een goede indruk maakte in de tijd. Hoe heeft hij het nu gedaan bij Jong Genk? Ik kan het moeilijk inschatten van hoe dat ze er intern naar kijken. Dus er zijn wel wat namen en er zullen nog heel wat andere namen komen ook. Hè. Dus ik kan me voorstellen dat er nog wel in het buitenland nog wat mensen zijn. Dat er jonge Belgische trainers naar gekeken wordt. Dus, het is nog koffiedik kijken. Ja, op dit moment. Het is ook nog vroeg. Hè. Over koffie dan gesproken. Daarnet aan het koffiemachine hadden wij een discussie met een paar collega's. We vroegen ons af, hoeveel zou Fink nu krijgen als hij ontslagen wordt? En ik dacht, ik werp het hier op met toch 2 mensen met kennis van zo'n zaken. Hoeveel is of in welke grootorde moeten we zo'n ontslagpremie voor de trainer van Genk dat hij pittig is, omdat ze vorig jaar vlak voor de play-offs zijn contract hebben vernieuwd. En het is van een onbepaalde duur naar een bepaalde duur geworden. En dan hangen daar... Dat is een tweesnijdend zwaard. Dus dan is het voor de club, moet meer betalen als ze de trainer ontslaan. Maar ook voor de trainer, die moet meer betalen als hij weg wil. Hè? Dus dat is de reden ook dat het dan wordt ingevoerd. Dus het zal wel pittig zijn. Maar ik heb er geen idee van de grootorde. Je zou niet kunnen zeggen welk soort auto zou je ermee kunnen kopen. Nee. Het zal wel meer zijn dan een Mini Cooper, denk ik. Meer dan de Mini Cooper? Ja, denk het. Klopt dat ongeveer? Alhoewel, dat kost ook wel veel geld. Ben ik ook van geschrokken. Mijn dochter, was daarvan op, inderdaad. Ja, mijn dochter... Maar we moeten niet denken aan een auto waarmee Van der Poel naar de cross kan rijden. Geen idee. Of wel? Ja, maar die rijdt met verschillende. Die is niet met een camionet gereden. Nee, is met een camionet gereden deze week. Dus, het zou kunnen. Goed, dan lijkt het me het ideale moment om naar Sint-Truiden te gaan. Hè? Ja. Want jullie hebben dit weekend dan niet gewonnen, maar de 5 matchen ervoor wel. Het gaat eigenlijk heel goed bij Sint-Truiden, fantastisch zelfs. Hoe doe je het om elke keer een ploeg op korte tijd op de rails te krijgen of zelfs de verwachtingen te overstijgen? Want je hebt het bij Genk en Mechelen ook gedaan. Gewoon, ja, hoe doe je dat? Maar het gaat snel bij u. Dat verrast mij altijd. Er is een bepaalde duidelijkheid die je op heel korte termijn wilt... Ja, we proberen gewoon zo duidelijk mogelijk te zijn met de staf helemaal. Met het begin met de verantwoordelijkheden denk ik in de staf een beetje te verdelen en dat er ook wel specifieker kan naar gelet worden. En dan proberen we van in de eerste training en de voorbereiding ook bepaalde dingen zo duidelijk mogelijk te hebben die we willen, die principes en met feedback, met beelden, met eender wat, op alle manieren. We proberen ook variatie te brengen in oefenstof om met hetzelfde principe als doel. Om zo'n beetje die, ja, hoe moet je zeggen, dat sprenkeltje of die intensiteit te houden en dat het niet te snel te afgezaagd wordt, zal ik het zo zeggen. En het zo mogelijk te brengen en ook de drempel zo laag mogelijk te maken om naar ons toe te stappen, om die duidelijkheid nog feller te hebben. Hè. Ik denk dat als je op veld komt, hoe minder je twijfelt aan beslissingen op het veld, hoe gemakkelijker en hoe beter je kan presteren en dan ook veel plezier maken. Want uiteindelijk is iedereen begonnen met sport of met voetbal omdat ze het graag doen. En dat moet je eigenlijk terugvinden, denk ik, ook in uw wedstrijden die je speelt. En dan hebben we ook, ik denk dat spelers ook graag positief voetbal willen spelen. Zeker als je jongens hebt die het verschil kunnen maken, maar eigenlijk iedereen. Eigenlijk vroeger, als je begon te shotten op plenkjes of eender waar, dan wilde je golen maken, dan wilde in de spits iedereen wou in de spits staan bij wijze van spreken om golen te maken. Dus ja, dan... Of degene die niet kon shotten, die moest in de goal. Dat heb jij niet meegemaakt. Dus dan, als je dan een bepaalde manier probeert te vinden om zelf iets te creëren, dat je zelf altijd bewust dingen gaat proberen te doen om doelpunten te maken, dan gaat het ook helpen om plezier omhoog te krijgen, denk ik. Was dan het moeilijkste? Is het dan die groep inschatten, de kwaliteit die je hebt? Hoe lang duurt dat?
En je komt nu zoals bij STVV, je komt in een hele nieuwe ploeg terecht. Je moet toch altijd, je kent die spelers wel, hè, van tegen te spelen en je kan video's genoeg zien, maar het is toch heel anders hè, als je er elke dag bij hebt op training. Ja, sowieso. Hè, maar het gaat niet alleen over kwaliteit natuurlijk. Hè. Als het puur over voetballende kwaliteiten ging, dan hadden we vorig jaar x aantal spelers moeten houden die ongelooflijk veel kwaliteit hadden. Misschien meer als de jongens die nu nog zijn. Allee, dat is moeilijk in te schatten, maar die hadden exceptionele voetballende kwaliteiten. Maar ja, goed, we hebben toen ook wel gezien hoe belangrijk dat het teamgebeuren is. En als je een teamsport speelt, blijft het team toch nog altijd op één staan. En daarna komen die individuele kwaliteiten die kunnen helpen om verschil te maken. Ben je blij dat je vorig jaar op het einde van het seizoen ook bent ingestapt, waardoor je een beetje een voorsprong had nu? Ja, zo achteraf gezien wel. Ja. Achteraf gezien wel. Dat was wel een risico, hè, vorig jaar. Ja, dat wel. Maar goed, een berekend risico, denk ik. En ja, ik heb ook, zelfs als het in 1B zou geweest zijn, was ik er nog gebleven. Maar goed, eigenlijk had ik ook niet de bedoeling om te starten vorig seizoen. Het was eigenlijk gewoon wachten op dit seizoen en dan nog kijken of er iets interessants kwam. En desnoods langer wachten. Maar nu kwam dit en daar hebben we over nagedacht. En we waren idealiter nog op reis met het gezin. Dus we hadden eigenlijk tijd genoeg om er even over te hebben. Maar dan hadden we ook die paar maanden of 1,5 maand of 2 maanden of wat het ook geweest is, hebben we ook wel kunnen zien of ervaren wat er beter moest eigenlijk. En dat was langs alle kanten, hè, zowel naar spelers toe als binnen de werking en dit en dat. Dus dat was eigenlijk wel goed om dan naar het seizoen daarna eigenlijk toch wel duidelijke dingen te kunnen verwachten of willen, of hoe moet je zeggen. Ja, en dan zie je ook de tekorten in die ploeg, hè, wat je erbij wil. En dat hoeft niet altijd. Iedereen heeft graag een veelscorende spits. Maar bij jullie was bijvoorbeeld een typische breker, een 6. Met Taco die kwam. En dan zijn complementariteit met Yamamoto. En dat zijn zo de dingen die je dan aanvoelt. Ja, ik had niet verwacht toen, vorig seizoen, dat Yama zo'n sprong zou maken qua kwaliteit of qua belangrijkheid binnen het team. Dat ik niet, maar dat is van de eerste training of van de eerste wedstrijd in Zepperen-Brustem was die eigenlijk al heel, heel sterk. Dus hoe zot het ook klinkt. Maar goed, het gaat ook over Ito, waar we vorig jaar mee gesproken hebben, die absoluut weg wou in de zomer. En dat we dan uitgelegd hebben wat de andere rol zou zijn. En dat hij zich daarin kunt vinden. Bij Sissako hebben we eigenlijk heel kort... Toen ik naar de bus wandelde na die laatste wedstrijd, ben ik hem en nog een speler die ik best niet vernoem, tegengekomen en heb ik los gevraagd van wat zijn de bedoelingen volgend jaar, omdat ik wist dat ze niet gingen blijven. En toen was de eerste contact gelegd. Ja. Maar dat is dan ook aanvoelen en dat is dan het voordeel, zoals je zegt, want dat hebben we nog nodig. Ja, te worden. Dat is ook... Wat een hele goede... met Joel Fujita was echt een topper ook daar. Maar we wisten wel een bepaald type om die andere jongens te ondersteunen. Ja. Wat heel belangrijk is ook, denk ik, is complementariteit in heel die ploeg. Hè. Dat je, zoals je zegt, dat is een duo. Je hebt op flank duo's, maar je hebt dan ook zo koppeltjes overal. En dat valt me enorm op. We hebben het hier al een paar keer over gehad. Dat bij STVV de sterkte van de ploeg is hoger, is beter dan de gewone optelsom van de individuen. Ze maken elkaar beter. Maar daarvoor zit een teamsport, denk ik dan. Mm-hmm. Dat is de bedoeling van een teamsport. Zorgen dat je als team beter bent dan de optelsom van de individu. Dat is eigenlijk de juiste samenvatting eigenlijk. Hè. En dat kan je enkel maar creëren als iedereen aan het team denkt. En dan, als het team goed gaat, je ziet dat nu ook, als het team het goed doet, krijgt iedereen zijn lof daarin. Krijgt iedere speler apart ook zijn bloemen gesmeten. En dat is waarom het draait, denk ik. En dat is ook het goede aan die groep nu, dat die dat wel beseffen. En ik zeg het, soms, nu ook, soms kun je al eens tegen de lamp lopen, maar als je die basisgedachten en die basisdingen bijhoudt en kunt iedere keer terug van de eerste minuut laten zien, dan is er veel mogelijk natuurlijk. Inderdaad, soms is tegen de lamp lopen, hoort erbij. Als we het dan even hebben over de wedstrijd van nu zaterdag, mag ik zeggen dat Anderlecht verdiend gewonnen heeft? Ja, ik heb het zelf al gezegd, Okay. direct na de match. Dus we zijn niet echt in ons spel gekomen. We hebben achteraf gezien verkeerde beslissingen ook gemaakt in de opbouw, waardoor het iets te slordig was. En goed, dan, als je zo'n wedstrijd wil winnen,
dan moet dat allemaal goed zijn. Dat is gelijk tegen club ook. Als we niet goed genoeg waren aan de bal, dan hadden we niet kunnen winnen tegen club de week ervoor. Maar we waren wel goed aan de bal. En dan kan je wel zo'n wedstrijd ook naar je hand zetten. En zeker als je op die manier voetbalt. We zijn geen ploeg en we hebben niet de DNA erin gebracht van ja, we gaan hier allemaal achterin liggen en hopen op een paar counters en dan die wedstrijd naar onze hand zetten. Ja, dat is eruit. Dat is niet meer wie we zijn. En dus we hebben een heel andere manier en dan kan je dat niet... Dan moet je er ook naar spelen en dan heb je bepaalde dingen nodig die goed gaan. En dat is zoals uw balbezit, of ja, niet alleen uw balbezit. We willen geen balbezit om balbezit te hebben. Het is geen doel om meer dan 50% balbezit te hebben. Als we de bal hebben... Of staan jullie op 3, hè, denk ik. Jullie staan op 3, hè, denk ik. Ja, we hebben graag de bal, we hebben graag de bal, maar we willen eigenlijk iets gaan doen met die bal. En daar draait het meer om dan echt de bal te hebben. Maar dat was niet goed genoeg, of toch de kwaliteit daarvan was niet top. En dan kan je niet zo'n wedstrijd winnen. Jullie goal was op een strafschop. Een beetje een discutabele. Wat vonden jullie? Was het een terechte strafschop? Ik vond het niet terecht, omdat je helemaal niet kon zien of dat die bal via het lichaam en dan tegen de arm of waar is het. Ofwel moeten ze bij de VAR heel goede beelden gehad hebben. En heel andere beelden dan wij. De beelden die wij gezien hebben, daar kon ik het niet op zien. Nee, ik heb de Huddle-camera gezien. Ja. En daar leek het voor ons wel. Omdat je zijn hand zo ziet en dat die bal daar kwam, leek het voor ons. Dus ik dacht direct, het gaat penalty zijn. Die beelden heb je op de bank. Dat is de wide angle, hè? Maar de wide angle is natuurlijk van ver ook. En je ziet die beweging, je ziet de ballen zo wel. Maar je ziet het niet in detail. Dus ik weet niet of de VAR andere beelden heeft. Dan de beelden die we op tv zagen, was te weinig. Ja, dat was heel moeilijk op te zien. Nu, de tegengoals waren allebei op stilstaande fase. Wat liep daar precies mis? Mis. Dus de eerste vallen we de bal niet aan eigenlijk. Droppen we wel goed, als ik het nu terugkijk, maar vallen we de bal niet aan, zijn we daar iets te passief. Tweede, eigenlijk hetzelfde, met die doorgekopte bal vallen we de bal niet aan. En goed, die in de tweede zone op zich moeten we net iets meer in die lijn staan misschien, maar goed, dat is een millimeterwerk dan. Maar ik denk dat we daar 2 keer iets te passief zijn in de eerste fase. Vind je dat erger dan een gewone goal tegenkrijgen, stilstaande fase? Of, erger. Ik denk dat we het tot nu toe goed gedaan hebben daarop. Dus afkloppen. Maar we moeten wel, dat is iets wat je constant en gefocust moet zijn en dat je heel lichaam moet klaar zijn om te reageren en zorgen dat je proactief een beetje bent. Zodat je kan anticiperen. De tippen van je tenen staan. Ja, voilà. Ja. Heel cru gezegd. Zo. Heel simplistisch ook uitgedrukt. Is het wel zo. En dat was 2 keer niet het geval. Ik zeg het ook omdat ik kom van Midtjylland Genk. Dat was wel grappig. Dus daar is echt alles. Bij Midtjylland is alles op basis van data. En ze hebben daar trouwens 7 analisten in de technische staf. Het zijn er een paar meer dan SVV, denk ik. 6, denk ik. En ze hebben daar in het spelershome aan het koffiemachine hangt dus de rangschikking. Maar niet de punten, maar dus de stilstaande fases. Dus als je +5, als je bijvoorbeeld 7 hebt gemaakt om stilstaande fase en 2 tegen, heb je +5. En daar moeten ze van boven staan. En dus die spelers worden daar constant mee geconfronteerd. Dus dan zie je ook waar de nadruk ligt, hè, bij zo'n... Ja, het is ook gewoon een belangrijk iets natuurlijk. Ja. Hè, ja. En van wanneer is een stilstaande fase? Ik bedoel, als we de doeltrap, is dat ook een stilstaande fase? Als je van... Geen idee. Die heb ik... daar heb ik Corners zijn vrij. Ik ben niet aan het koffiemachine geweest. Anders niet tot in de kleedkamer van Midtjylland geraakt. Nee. Wouter, wat ik me ook afvroeg, wat vond je ervan dat ze bij Anderlecht voor de wedstrijd plots begonnen over een terugkeer van Gotto? Dat heb ik ook al gezegd. Ik vond het speciaal. Ik vond ook dat hij iets te actief was misschien wel. Misschien actiever als anders. Dan heeft dat daarbij te maken of niet, dat weten we niet. Maar goed, hij doet altijd 100% zijn best. Maar goed, eigenlijk heel zijn dossier is gekend bij iedereen. Mm-hmm. Dus ik vond het heel speciaal dat ze dan toch wel in de dag of 2 dagen voordat we er uit het niets. Uit het niets een beetje. Toch kwamen van, we zouden hem terug willen hebben in de winter. Dus ja, goed, terwijl ze hem eigenlijk op het begin van het seizoen zelfs niet in de kern hadden zitten met dezelfde. Met een spits minder nog. Hè. Toen was Bertaccini daar nog niet. Het was wel mooi, hij zegt ook, hij was misschien een beetje te actief. Heeft dat ook wel in bij Genk soms. Hè, dat je denkt van, jong, doe iets minder. Want als je te fel
als spits, dan ga je... Het is wel zijn profiel, hè, want Ja. ik zeg een spits minder. Dolberg was er ook wel natuurlijk. Ja. Hè, toen, Ja. maar goed, toen zat hij niet in de kern. Maar ja, goed, het is zijn profiel. Hè. Hij is ook iemand die heel veel aan een team denkt en dat wil ook laten zien. En heel veel ook naar zijn collega's het is geen egoïst, zal ik het zo zeggen. Hij wil die vuile meters doen. En ja, het is ook deel van ons spel geworden tegenwoordig. Hè, door die dingen te doen, dat we gewoon net iets sterker staan als team. Hoeveel vertrouwen heb je er eigenlijk in dat deze ploeg deze winter samen blijft in januari? Want dat is toch nu waar elke STVV van op hoopt. Niemand vertrekt. Ja, ik ook natuurlijk. Maar goed, ja, hoeveel vertrouwen heb je erin? Ik heb er veel vertrouwen in dat de club hetzelfde denkt. Ja. Dat ik denk dat we Maar als er bijvoorbeeld meer kunnen voor zien. Ito iemand komt en zijn contract loopt af, dan wordt het moeilijk, denk ik, hè, om die te Ja, dat is houden. te zien voor wat. Ja. Dus te zien voor hoeveel, zal ik het zo zeggen. Het is 6 maanden wel, maar de club beseft ook goed genoeg hoe belangrijk dat die is nu en de manier en omdat het nu loopt. En ook iemand die heel fel begaan is met misschien meer dan dat iedereen van buitenaf kan zien, met hoe er gespeeld wordt of met het resultaat. Die was heel, heel kwaad in Anderlecht tijdens de rust en na de match ook. En is dat dan terecht of niet? Maar het is laat gewoon zien hoe fel dat hij zelf wil. Heeft een winnaarsmentaliteit. Ja, zeker en vast. En je ziet het ook op het veld. Hij maakt ook vuile meters. Die positie, dan heb je Gotto en Ito samen. Vind maar een andere 9 en 10, zal ik het zo noemen, die op diezelfde manier ook denken aan het team. Dat is niet zo evident. Ja, van die mannen, die heb je liever eentje te veel dan één te weinig. Hè? Die echt willen. Hè? Ja, en we hebben er wel allemaal, denk ik. Ik kan niet direct iemand zoeken die dat niet heeft eigenlijk. Als ik Ferrari ook zie binnenkomen, ook weer, die doet ook zijn vuile meters. Als ik die tegen club zie binnenkomen. Dus, Geniet je als trainer als Ferrari scoort en die loopt naar Gotto? Ja, en Gotto loopt naar hem? ja, tuurlijk. Ja, dat is toch echt... Ja. We hebben het er vorige week over gehad. Dat is toch het teken van het zit goed in die ploeg. Ja, zeker en vast. En je ziet ook hoe blij dat Gotto was. Die is al half veld overgestoken naar zijn directe concurrent eigenlijk, als je moet het zeggen. Maar ja, nee, dat is, als we die spirit kunnen behouden en elkaar helpen en pushen daarin, dan kan het mooi zijn. We hebben ook heel wat vragen binnengekregen van luisteraars op onze oproep op Instagram. En eentje heeft er al mee te maken met januari. Tom die vraagt, welk type speler zou je nog graag gaan halen in januari? Ik denk dat iemand die een beslissing kan maken, ene die een doelpunt kan maken, zouden kunnen zeggen. Maar ik denk dat het voor ons veel belangrijker is om, als we iets doen, dat we anticiperen richting de zomer. Ja. Dat vind ik als coach het belangrijkste. Omdat, je hebt een paar loans, een paar jongens die uit contract gaan in de zomer. Als je alles moet doen, een paar jongens die misschien zo goed bezig zijn dat er bedragen komen die je niet kan weigeren. Je moet daar ook heel realistisch in zijn, maar ik denk dat onze belangrijkste taak dan toch misschien is naar de winter toe al anticiperen op de zomer, zodat de zomer niet, moet je zeggen, dat je daar tegen de deadline zit te pushen. Ja, want dat was een van jullie, je hebt nog wel Bertaccini verloren, maar Patrice. En Patrice, maar het skelet van de ploeg stond er vrij vroeg, hè, denk ik. Ja, goed, inderdaad. En ik denk dat ze in de club dan daar ook wel lessen uitgetrokken hebben van het jaar van vorig jaar, zal ik zeggen. Enkel moeten we zien, als je zo'n goed jaar speelt, zoals je nu bezig bent, als je dat kan vasthouden op ongeveer hetzelfde niveau, dan komen heel veel jongens in de kijker te lopen natuurlijk. En dat is altijd het gevaar. En dan kan je wel hopen, en als trainer en willen als supporters van dat het allemaal moet samen. Maar je weet hoe het voetbalwereldje werkt. Je weet wat de bedragen er zijn daarvan. Zowel voor de club als voor de speler. Dus dan moet je daar ook realistisch in zijn. Maar goed, je moet gewoon, denk ik, wel een beetje anticiperend werken daar naartoe. De vraag van Daan heeft daar een beetje mee te maken. Die vraagt niet alleen wat zijn de ambities met STVV dit seizoen, maar wat zijn ze er ook voor na dit seizoen? Dit seizoen denk ik dat je moet... Het is heel duidelijk voor ons. We willen gewoon vechten voor de posities waar we nu staan. Dat is gewoon leuker. Dat is gewoon leuker dan de posities waar we vorig jaar stonden om daarvoor te vechten.
En dat is hetgeen. En dan speel je tegen heel goede ploegen. En gaat dat lukken of niet? Dat is allemaal toekomstmuziek. Maar het is wel zo dat die jongens er goed in staan op die moment. En dat ook willen opbrengen constant. Naar volgend seizoen, ja, dat kan je niet zeggen. Dat kunnen de topclubs zelfs niet altijd zeggen. Ik denk dat sommige, ik zeg Club Brugge bijvoorbeeld, ja, die zullen een budget hebben, die zullen ieder jaar voor de titel moeten gaan. En dat is duidelijk. En voor de rest is het ook allemaal van, ja, wie komt wie halen en wat kunnen wij. En we moeten gewoon zien dat we voorbereid zijn om jongens die vertrekken kunnen zo goed mogelijk te vervangen. En je moet ook realistisch zijn. Hè? Als STV zijn, dan zullen we niet iedere 17, 18e speeldag op positie 2 gaan staan en nu positie 4 staan. Dat is onrealistisch om te denken dat ieder seizoen gebeurt. Het mag gewoon niet gebeuren dat je terug in een seizoen komt zoals vorig jaar. Denk. Dat moet sowieso de ambitie zijn. En dan dat blijven uitstralen om meer te doen en om meer van die goede seizoenen ertussen te krijgen. Ja. Play-off 1 spelen en dan daarin dromen van een Europees ticket. Dat moet fantastisch zijn. Hè? Ook voor supporters en zo. Dat is gewoon een heel andere energie hè? Dan zoals je zei, zoals vorig jaar. Dat is positieve energie. Daar wil je voor vechten. Ja. En oké, dat kan ook soms wel een stressmoment of een verlammend moment of een wedstrijd teweeg brengen doordat je iets zo graag wil. Maar liever dat dan te moeten om uit die relegation playoffs te blijven of zoiets. Dus dan heb je daar liever om voor te spelen. Joran had ook nog een vraag gesteld. Ik heb een gevoel dat het een STVV-fan is, want hij vraagt hoe voelt het om de schoonste ploeg van Limburg te trainen? Maar het is wel jouw... je bent een jongen van de streek, van de club, je hebt gevoetbald. Het is anders, denk ik, dan toch nog dan elders trainen. Je wordt er elke dag mee gecontroleerd. Ja, dat is ook zo. Ik heb er ook heel lang aan... Ik heb ook op een periode gehad zelfs dat ik zeg van ik weet niet of ik dat überhaupt zou doen, omdat het zo dichtbij is, omdat je daar constant mee geconfronteerd wordt in de goede en in de minder goede momenten. Mm-hmm. Waardoor je eigenlijk je bijna niet meer kan buitenkomen bij spreken. En dat had je niet. Eender waar ik zat, zeker niet Mechelen en Gent dan kom je thuis en dat niemand interesseerde eigenlijk wat een uitslag geweest was. Hebben ze het jou, mensen vaak kwalijk genomen dat je Genk getraind hebt? Ik denk dat wel. Ik denk dat het altijd zo'n beetje een rivaliteit is die ook daardoor speelt. Maar niemand die niet meer tegen je praten of zo? Toen? Van vrienden of zo? In de tijd dat ik er trainer was. Van vrienden, nee, dat niet. Ja, andere supporters misschien wel, waar ik niet minder contact mee heb, die wel. Maar dat is goed gemaakt nu. Dat is goed gemaakt nu, ja, ik denk het wel. Ik denk dat we, en dat is ook het mooie van dit verhaal eigenlijk op deze momenten, want het is meer als gewoon, dan door die zaken allemaal, en vooral door dat het zo kort bij huis is het ook meer dan gewoon je ploeg opstellen en trainer zijn. Het is meer een hele sociaal gebeuren van de hele stad eigenlijk, waar het leuk is dat STVV terug een plek heeft op café en in de brasserie. En op de kerstmarkt. En op de kerstmarkt. Nee, maar ja, goed. En dat de tribunes terug vol zitten. Ja, dat is echt wel, dat geeft wel een grote voldoening eigenlijk. En ze zien ook dat de spelers er een truitje nat willen maken en al die dingen en voor elkaar door het vuur gaan. En ja, dat is iets wat ze graag zien bij ons. Dus, maar dat is inderdaad wel fijn. Als je op staaien komt, dus weer staaien. Hè. Er zit volk... voetbalvolk, vuur, maar dat is nu toch... dat is leuk om te ervaren. En je ziet ook wat dat doet met de spelers. En het geeft weer dat sneeuwbaleffect. Hè. De spelers laten zien dat ze een truitje nat willen maken, dat ze willen vechten voor het logo. De supporters komen terug naar het stadion. De resultaten vallen mee. Nog meer supporters komen naar het stadion. En je hebt een hele schone energie, waardoor die ook nog eens meer energie geeft aan de spelers op het veld. En dat is ook het mooie van de sport. Diederik die vroeg nog, hoe groot is de invloed van assistenten op een hoofdtrainer? Invloed op? Of ik denk dat het gewoon één team moet zijn. Ik denk dat het altijd heel te veel individueel wordt bekeken. En ik heb altijd al gezegd, ik vind het team van ons dan, de staf, vind ik belangrijk om als je laat zien... Hoe moet ik zeggen? Als je laat zien hoe je het zelf wilt, je moet het uitdragen. Als jij werkethiek wilt zien, moet je het zeker en vast zelf al... of als je werkethiek wil van je spelers verwachten, moet je het zelf ook al uitstralen.
je energie wilt, moet het zelf... het is wat je zelf wilt zien en wat je wilt leven, hoe je wilt zijn. Waar vind je die jongens? Is dat toch altijd ex-ploegmaats? Ja, ex-ploegmaats, mannen waarbij je op trainerschool gezeten hebt? Of hoe zijn die contacten er? Ja, nu, normaal had ik er altijd wel een paar bij. Met Glenn van Rijkegem en Kevin van Dessel. Die hebben door hun eigen situatie andere dingen gekozen. Glenn door afstand ook en zo. En Kevin door zijn eigen kans te gaan, waar ik volledig in steunde. En dan ging ik sowieso alleen die eerste maanden doen in STVV. Dus dan kon ik ook wel een beetje voelen van de staf of de mensen die er waren, van kwaliteit en werkethiek en al die dingen. Dus was het ook wel goed om te weten van die personen wil ik zeker en vast ook houden. En dan is het wel een zoekwerk. Hè? Als je dan niet direct de mensen waar je mee gewerkt hebt, want als je er niet mee gewerkt hebt, is het altijd, je weet het niet 100% zeker. En dan is het echt referenties en dan er zelf mee aan tafel zitten en voelen en zo. En dat is wel op dit moment wel goed gelukt, want die staf die hangt heel goed aan elkaar, zowel op persoonlijk gebied als op werkgebied. En dat is wat nodig is, denk ik. Ik denk dat je, om zo'n sfeer te creëren, dat je het ook onderling eigenlijk moet kunnen uitstralen. 2 mensen hebben dezelfde vraag gesteld in onze stories en ik vind het een rare vraag voor onze volgers, want Maxime en Jonas vroegen allebei, zie je jezelf ooit trainer worden van Anderlecht? En dat voor FC Limburg, de podcast. Ja. Ik snap het. Op mij? Ja, nee, het was niet... ik denk niet dat ze het verwachten van Marnik. Nee, dat is zo'n moeilijke zaak om te antwoorden. Want ik zeg het, onze job moet het niet doen voor de jobzekerheid, zoals we daar straks al gezegd hebben. En dan weet je nooit wat er op je pad komt. Dus daar kun je eigenlijk heel moeilijk op antwoorden. Ja, in diezelfde lijn vroeg Sam, droom je van een buitenlands avontuur? Ja, ook dat heb ik altijd gezegd, maar ik heb ook al een paar keer gemerkt als het dan toch ter sprake kwam, dat ook wel het familiale, het familieleven, het gezinsleven ook wel belangrijk is en een puzzel is. En kijken wie van de kinderen ook in welke periode zit en of ze dat zelf ondertussen, 21, 18, 19 bedoel ik, 21, 19 en 12. Dan moet je al kijken van... daar moet je ook rekening mee houden, zal ik het zo zeggen. Of wil ik rekening mee houden. Ja, maar die van 12 in de Premier League ook wel oké is. Maar die van 12 is eigenlijk het minst geïnteresseerd in voetbal. Dan zullen we maar eens naar de spelers van de week gaan. Ik heb ook nog een vraag. Die is trouwens enorm, hoe moet je zeggen, zot van Japan. Dat komt goed uit. Eigenlijk. Je kan niet beter zitten dan. Spreekt hij ook een woordje Japans? Ja, hij doet Duolingo wel. Ah ja. Maar ik heb hem nog net, gisteren of eergisteren over gehad. En toen zei hij, papa, ik heb het toch even... Het is toch even lang geleden dat ik het nog gedaan heb. Dus hij zou nog geen gesprek kunnen hebben met God? Nee, een gesprek niet. Een paar woorden wel. Dat wel. Nee, ik had ook nog 1 vraag over Wouter. We hebben het vaak over de rivaliteit STVV Genk. Is dat een item voor Genk eindigen? Voor mij? Of? En voor heel heel... Ik denk vooral voor de supporters. Denk ik dan, als het daarover gaat. Ik denk, voor mij is het geen item voor Genk eindigen. Voor mij is het gewoon het zo goed mogelijk doen en liefst voor zoveel mogelijk ploegen eindigen. Ja, voor allemaal. Dat zou het mooiste zijn. Ja, play-off 1 dat is echt een... Dat zou zalig zijn eigenlijk. Hè? Daar zijn wij niet mee bezig. Nee. Maar ik denk supporters, dat is zoals het altijd gaat tussen in derbies of dus, rivaliserende supportersclubs of bendes. Ja. Daar zal het misschien meer leven. We zouden het een keer moeten opzoeken hoe lang het geleden is eigenlijk. Zullen we het tegen volgende week weten. Ideaal. En dan gaan we nu naar de spelers van de week en dan begin ik bij jou, Marnik. Ja, ik had iemand uit de Challenger Pro League, mag dat al? Ja? Dan ga ik eerst nog even naar Wouter zijn speler van de week gaan als het goed is. Ja, ik heb net gehoord dus dat we een speler van de week moesten hebben. Het moest een Limburger zijn. Dus, en ik dacht, van de Limburgse ploeg. Het is niet de ideale week om onze spelers er tussenuit te halen. Dat snap ik. En de rest heb ik nog niet veel kans gehad om te zien. Doordat ik op de kerstmarkt zat. Ah ja, uiteraard. Santa Claus. Oké, dan gaan we gewoon naar de Challenger Pro League gaan zeker? Ja.
En we zouden beginnen bij Lommel. En ik zat daar ook bij Van Duiven. Omdat die Jason Van Duiven die een goal maakt, een assist levert en ook de deklat raakt. Ik denk dat de meest productieve zal geweest zijn dit weekend. Dus Jason Van Duiven is jouw speler van de week. Lommel die wonnen met 2-0 tegen Jong KAA Gent. Het was hun eerste thuiszege sinds augustus. Dat was me totaal niet opgevallen dat die zo lang niet thuis hadden gewonnen. Want zeg, zo slecht doen ze het niet. Nee. Ze hebben inderdaad, dat heb ik nogal wel gehoord, dat ze iets moeilijker hebben om het, en zoals heel veel ploegen, om het spel te maken. Hè. Ja. Maar iets liever uit de reactie. Maar dat zal er wel mee te maken hebben. Wouter, je hebt Lommel nog getraind in 2017. 11 wedstrijden heb ik hier opgeschreven. Hoe kijk je daar naar terug, naar die 11 wedstrijden? Ik vond het wel heel leuke mensen leren kennen daar eigenlijk. Het was eigenlijk wel een fijne periode. Enkel was dat voor mij toen hoe moet je zeggen, geconfronteerd worden met waar het naartoe ging. En ik kwam toen van Gravel naar Tess naar Lommel. Dus ik had totaal geen profervaring op trainersgebied dan. En ja, ik ben zo iemand die eerst wil uitzoeken en goed mijn rugzak gevuld hebben voordat ik ergens aan begin. En dat is misschien ook een valkuil van mij voor dingen niet te doen of eender wat. Maar dat was eigenlijk toen de reden. En dat was duidelijk dat daar naartoe ging. Hè. Dat Slommel toen kampioen speelde en dat ze ook gedaan hebben. Dan promoveerden ze, of kampioen zelfs niet, denk ik. Of jawel, kampioen. En dan de concurrentie met Knokken toen of zo, dacht ik, dat jaar. Ging. En dan heb ik gezegd, ofwel ga ik een stap lager terug, à la Tess, waar ik ervoor zat. En dan zelf door contacten en zo wat mee te lopen in de profclubs. Ofwel word ik assistent ergens. En toen, een paar weken daarna, belde Joseph Allijns mij om daar te gaan beginnen. En toen is het begonnen. Assistent bij Glenn de Boek toen. Ja, toen was Anastasio werd toen aan de kant gezet. En toen had Allijns mij gebeld voor assistent te worden. En ze wilden 1 assistent van de coach en 1 assistent van de club eigenlijk. En zo 2 assistenten. En ik zou dan de assistent worden van de club. Maar goed, dat moest nog eerst, want er waren nog altijd geen contacten, geen concrete dingen met de coach. En toen eens dat bezig was, heb ik met Glenn gebabbeld. Toch geschrokken vorige week ook. Ja, helemaal, zeker en vast. Zo vroeg, dat is onwezenlijk eigenlijk. Dus genieten van het leven ook, denk ik, naast het voetbal. Dat helpt relativeren. Hè? Dat helpt inderdaad zo, hoe erg. Maar goed, en zo is dat gelopen eigenlijk. Oké, Jong Genk dan. Die kwamen vlak voor rust 0-1 voor in Lokeren, maar kregen na rust snel 2 doelpunten tegen. Uiteindelijk maakten ze in de laatste minuut nog gelijk. Een punt op Lokeren, dat is niet slecht, hè? Daar zullen ze mee tevreden zijn, denk ik. Ook een 2 spitsen die scoren, Biboet, Beniangba. Laatste goal was ook wel een goede goal. Ze staan nu 13e, heb ik gezien. Lommel 6e, Patro 4e. Dus ik denk als ze bij Jong Genk zich kunnen redden en de 2 anderen spelen play-offs, dan zal iedereen zijn doel bereikt hebben. Patro, die hebben 0-2 gewonnen op Beerschot. Inderdaad, een knappe zege na een gewaagd tactisch plannetje, want Stijnen zette Ori en Penin op het wedstrijdblad in de basiself. Maar uiteindelijk startten zij gewoon op de bank en gingen Prishinenko en Mwanza toch aan de aftrap staan. Mag dat zomaar? Mag je zomaar iemand in de wedstrijdelf zetten en ze dan toch op de bank zetten? Ik denk niet dat... goed, ik denk dat je daar moet kunnen bewijzen dat met blessures dan... Ori is ingevallen. Ja, maar het ging over het blad dat rondgedeeld werd, denk ik. Hè. En daar... in de perszaal. Daar was een foutje dan of zo. Een bewust foutje. Hè? Bewust foutje. Daar... Van de pers hebben dat even verkeerd iets ingevuld. Dat kan altijd gebeuren. Dat is... Maar het is... Maar ik denk officieel kan dat niet meer, denk ik, heb ik mij laten vertellen. Dus, ik denk dat regelmatig gebeurde dat wel eens vroeger. Ja, vroeger was dat... Of dat er een naam opengelaten werd of zoiets. Maar ik denk dat daar regels tegenwoordig voor zijn dat als dat gebeurt, dat medisch moet kunnen verantwoord worden of zo ergens iets. En goed, maar hetgeen wat je rondstuurt in het stadion is iets anders natuurlijk. Hè. Op die manier hebben ze het dan gedaan. Denk het wel. Stijn Stijnen zijn alle manieren goed om te winnen. Hè. Ik heb vorige week nog een ongelooflijk filmpje binnengekregen van iemand. Gewoon Stijn Stijnen op training. Een speler die zijn bal niet afgeeft en die kwam langs hem gelopen.
En jij hebt het precies ook gezien al. Ik heb het gezien, ja. En die dan plots neerging. Getackeld door de trainer. En ik denk de fase erop gaf hij dus een bal terug gewonnen. Dus Fantastisch eigenlijk. ja, hij blijft... je kan voor, je kan telen zijn, maar uniek is hem. Maar op dat van Jong Genk nog even door te gaan, dat was niet alleen Jong Genk, maar ik zie wel dat de jong ploegen het moeilijker hebben dit seizoen dan de vorige seizoenen. Het is niet dat ik het zo fel volg of zo, maar ik heb ook de indruk dat, ik zeg maar iets, Futures, Jong Genk dan ook zo qua leeftijd ook Ze gaan nog jonger. nog jonger. Ja. Ik bedoel, de gemiddelde Niks ook. leeftijd dan zal ik zeggen, gaat 17 nog jonger, of zo, ja. Ja. Ook goed. Noah, de Sternberg, Koske, die zitten natuurlijk vast bij de A-kern nu. Dus, Ja, nu zijn dat het is de Wannemakers. dus de 17. volgende lichting. Ja. Die zijn dan nog jonger natuurlijk. Terug. En ik denk dat het met Futures hetzelfde verhaal is. Ook heel veel Bruggen ook, veranderingen. Bruggen heeft het ook. Je ziet dat wel. Dus ik ben benieuwd eigenlijk. Hoe sta je daar eigenlijk tegenover? Want ik heb weer verhalen gehoord van 1B. Het verhaal, ik weet niet of je het verhaal van Olympique Charleroi meegekregen hebt. Waar die speler op te stellen. ja, dus de trainer werd ontslagen omdat hij... Mercier was dat. Mercier. Omdat hij de zoon van de voorzitter niet had opgesteld. En omdat er iemand nieuw was in de club. Iemand van 30. Die wou als geldschieter fungeren. Een Zweedse Irakees. En die vond zichzelf ook vrij goed. Dus die wou meedoen. En dat was dus de wedstrijd op Jong Genk. En heeft de vierde ref moeten ingrijpen. En die gast van de bank moeten halen. Want die zegt, je staat niet op het wedstrijdblad. En sindsdien staat hij al... Dus is de trainer buiten gevlogen en staat hij wel 3 keer op het wedstrijdblad. Dus bedoel, zo zijn er nog verhalen beneden 1B dan dat je toch denkt van... Ja, misschien dan toch liever de U23-ploegen als ze met jonge Belgen spelen. Goh ja, dat is dubbel. Ik denk dat het ook niet simpel is om die U23-ploegen te trainen, omdat er zoveel veranderingen altijd komt, wat normaal is. Hè. Je hebt de jongens, die talentvolle jongens, die dan ook zoveel mogelijk naar de eerste ploeg kansen moeten krijgen of horen te krijgen. En daarmee trainen dan? Trainen en niet. En dan soms wel, soms niet. Dus ik denk dat dat ook niet gemakkelijk is. Maar ja, goed, die verhalen natuurlijk van zoon van de voorzitter... Ik heb zelfs de vraag niet in Gravelo gehad toen de zoon van iemand van bestuur kwam. En zelfs daar kreeg ik de vraag niet dat hij moest om hem te laten spelen. Dus als je daarmee begint, dan is het einde zoek natuurlijk. Hè, want dat is absurd. Nee, maar als we dan het hebben over de quota en moeten er U23 ploegen in. Ja, als je zegt, als we het niet op een andere manier gevuld krijgen, nu langs de andere kant is het dan natuurlijk van... Eerste nationale, hè, komen ze daardoor en moeten we daar iets soepeler in zijn, want... Er zijn nog een paar ploegen die er wel bij zouden kunnen passen, als je kijkt. Jij bent gaan kijken zeker, Mathies? Ik ben gaan kijken naar Sporting Hasselt-Tbilisi-Abelze. Daar waren 4200 supporters. Het was qua sfeer indrukwekkend, boomvol, heel plezant en een sfeer die eigenlijk in 1B niet zou misstaan. Hè. Dus moeten de regels soepeler voor zo'n ploegen om makkelijker naar 1B te kunnen gaan? Ik vind persoonlijk van wel, in die zin dat je... er zijn nu bepaalde regels van uw stadion moet zo groot zijn. En als je dan op zijn rij komt en er zit dan 300 man. Dan denk ik van, waarom? Hè? Dat vind ik voor een stuk ook wel. Langs de andere kant denk ik... Knokken is een hele leuke ploeg bijvoorbeeld. We zijn daar voor de beker gaan spelen. Dat zijn leuke mensen daar, leuke accommodatie ook. Maar de lichtsterkte alleen al daar, dat is de eerste amateur. Ja, dat is voor ons precies of je in het donker zit te spelen. Hè. Dus, er moeten bepaalde voorwaarden wel zijn. Er moeten bepaalde dingen zijn, maar langs de andere kant moet de ziel van de sport is ook als je beter bent, als je eerste wordt en je hebt het meeste punten, dan gaat het omhoog. En dat is een beetje de ziel van de sport. Ze beter, ook al zitten met allemaal amateurs of jongens die de hele dag gaan werken en die doen het toch beter als anderen, dan zou die moeten promoveren. Dat is een beetje de ziel van de sport. Is dat haalbaar? Ik denk tegen deze tijden misschien niet meer zo haalbaar, maar omdat er toch wel wat dingen moeten zijn. Je hebt het ook meegemaakt in TES, hè? Ze zijn ook een beetje tegen een plafond, omdat ze... Ja, dus dat is zo. Dus dat is een beetje een evenwicht zoeken, denk ik, om de ziel niet te verliezen op dat gebied. En dan toch wel de nodige dingen te eisen. Maar goed, ik zie soms... ze moeten wel zoveel duizend mensen in een tribune kunnen zetten. Maar langs de andere kant... de bezoekerskleedkamer van TES is er beter aan toe als sommige anderen in 1A. En profvoetbal. Dus dat is ook weer zoiets. Ja, daar kan dan ook wel een
een code en dingen op staan. Ja, een regel, ja. Ja, of dat er zitplaatsen moeten zijn, eigenlijk in plaats van gewoon op Hasselt die staantribune langs de lijn, dat is toch veel leuker. Ik hoop dat het gezellig was. Hè? Ja, het was gezellig en er waren nog gratis vaten achteraf. Voilà. Maar die zullen iets zuurder hebben gesmaakt, want Hasselt kwam in de 86e minuut 2-1 voor. En dan denk je, die gaan dat altijd over de lijn trekken. Maar Belicia maakte er in de laatste minuut nog 2-2 van. Dus de 2 gratis vaten zullen toch iets zuurder hebben gesmaakt voor de Hasselt-fans, vrees ik. Ja, maar in ieder geval is het wel een club die die stap moet kunnen zetten. Hè. Maar Rick en Sam hebben daar ook wel nieuw leven in geblazen. Absoluut. Ik denk die hele reeks en ik denk dat Belicia daar en Tess ook daar een ding mee doen. Daar hebben ze het weekend ook verteld in de krant, hè, Wendy en Ed. Ja, ik denk dat is goed. En als je ziet dat er zoveel volk komt, dus ik moet wel zeggen, een Limburgse derby, ik weet niet of het evenveel volk lokt als het Hasselt-Nienhoven is bijvoorbeeld. Of daar Dit ook, was wel het volste van het seizoen. dat is natuurlijk, vertellen. maar goed, dat leeft dan wel en dat is wel leuk. En ja, dat is... het is jammer dat er zoveel dat die het moeilijk hebben om die stap te kunnen maken. Ja, dat het voetbal in de lagere reeksen leeft, daar zijn wij sowieso supporters van. En daarom brengen wij deze tegenwoordig ook elke week een verhaal uit de lagere reeksen. Siebe heeft opnieuw gebeld met iemand. Jonas Heren van Stevoort, die speelde de derby Juve Hasselt tegen Eendracht Stevoort. En dat wou zijn vader absoluut niet missen. Ik ben Jonas Heren, ik ben 25 jaar en ik ben een speler van Eendracht Stevoort. En ik ben een verdediger, linksachter momenteel. Dag Jonas, je hebt er een hele leuke zaterdagavond op zitten afgelopen weekend. Vertel eens. Ja, klopt. Dat was wel een heel speciale avond. Wij moesten spelen in Juve Hasselt. Een ploeg die toch wel aangeschreven staat om heel hoog te eindigen dit seizoen. We hebben daar in de heenronde ook 1-4 van verloren, dus er stond ons wel een revanche te wachten. En het was ook een streekderby, om het zo maar te zeggen. Dus er was veel volk, veel ambiance. En mijn vader was ook daar. Die woonde in Spanje. Die baat er een B&B uit. Dus voor mij was het... er zat alles in de wedstrijd. Dus spanning was ten top eigenlijk. Ja, want je hebt een heel belangrijke rol gehad in die wedstrijd. Vertel eens. Ja, eigenlijk in minuut 94... Ongeveer de laatste bal die werd getrapt, was er een vrije schop op de middenlijn. En 21 spelers gaan in de 16 staan van Juve Hasselt. En ik was aan het nadenken, ga ik mee in het pak staan om de bal door te koppen? Of ga ik toch mee een beetje afzijdig houden en hopen dat de bal voor mijn voeten valt? En ik heb voor het tweede gekozen. Ja, en dan valt hij daar en dan maak ik in minuut 94 die 2-2, de gelijkmaker. Ja, ongelooflijk, ja. Het was een moment om nooit te vergeten. Ja, dat moet wel speciaal zijn, want je hebt ook een verleden bij Juve Hasselt en dan ook vooral je papa die was overgevlogen uit Spanje. Ja, ik heb inderdaad 6 jaar bij het voormalige Tor gespeeld. Nu noemt dat Juve, maar toen was dat nog Tor Hasselt. Dus ik heb daar enkele jaren op zitten. Dat was sowieso al heel speciaal voor mij. En dan inderdaad mijn papa die dan langs de zijlijn staat voor... Ja, ik kan een match of 2, 3 per jaar meepikken. Dus ja, dat was sowieso een speciaal moment. Prachtig, hè? Zijn papa komt speciaal uit Spanje overgevlogen en dan maakt hij nog de winning goal, of de gelijkmaker. Het is bijna uit de film, hè? Ja, er zal ook wel een gratis vat bij gehoord hebben. Dat denk ik ook. Die zullen zoet gesmaakt hebben. Ja. Goed, dat was het. Dank u wel, Wouter, om langs te komen in onze podcast. Dank u wel, Marnik, voor opnieuw je deskundige analyses. Dank u wel, Siebe, voor de feitjes en de technische ondersteuning. En tot volgende week.